Welcome, Kreeft. It is de maand van december. Ja, ik ging door en door. Meerdere van deze video achter elkaar. Oké, Kreeft, het is de maand van december. We gaan even week bij week even bekijken. In de eerste week, we hebben de weven of the web. En sommige van jullie kreeftvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En het komt terug om jou te pakken. Jullie kreeftvrouw, dat is getrouwd met een ramman. De chaos dat je creëert, u en je man, dat is een ram. Het komt terug om jou te pakken. Sisters of the season, an end is here for some sort of a huwelijk. Divorce, justice come up on jullie kreeftvrouw dat is getrouwd met een ram zakenman. De rechter komt op keihard op aan jullie. En je hebt geen voet op te staan. Oké. Derde week, de sun dancer en Kreeft dat is getrouwd met een tweelingman. Deze tweelingman is nou verdrietig. Deze tweelingman is in verdriet over wat je heeft gedaan. Een groot rechtszaak komt voor jullie kreven. Dat is getrouwd met een tweelingman of je boss is een tweelingman. Een rechtszaak komt op. Oké. Dan, we gaan even kijken. The High Lord of Love and Compassion, nummer 1. Dus jullie hebben 14, 32, 6 en 1. Oké, 14, 32, 6 en 1. En deze, the High Lady of Love and Compassion. En het is een situatie waar jullie kreeft moeten compassie, liefde gaan leren om voor jezelf te, omdat jaloezie is echt een situatie. Wanneer mensen zijn jaloers, is dat je verwacht te hebben wat die andere persoon heeft. En het is een situatie waar jullie gaan nou achterkomen dat ik kan niet alles hebben. Oké? En het is deze verdriet en alles is as if en een veel van jullie kreeft of iets en heb het nooit gerecognized dat je hebt iets goed. Nou, alles is kapot en het is door Kreeft dat heeft samengewerkt met een boodschappenvrouw. Alles die gaat de boodschappenvrouw gepakt voor probeer iemand anders data en informatie, onze asset en bezitting aan bij te komen. Jullie kreeft af deze boodschappenvrouw verbruikt om even bij financial stability te komen. Deze vrouw is gepakt. Dus ik ga het uitleggen aan jullie. Dus jullie kreeft het karma met een ram met een leeuwvrouw. Oké, dus jullie kreeft misschien deze leeuwvrouw heb je man gepakt van jou in de verleden. Je komt terug in deze tijdspan en je ging met diezelfde man gaan trouwen en diezelfde vrouw komt in je leven. Dus dat betekent dat het is karma en het is een leeuwvrouw. Nou, je man, dat is de ram, is verliefd op deze leeuwvrouw, oké? De relatie kreeft tussen u en een ramman is al lang over, oké? En het is een situatie waar it's zoiets als, je wil het niet zien. Oude kreeftvrouw, word wakker. Oude kreeftvrouw, dat is getrouwd met een ramman. De huwelijk is over. Je denkt altijd dat deze man is je tweelingvlam, maar het is niet waar. Het is hier tussen je hoofd. Het is niet waar. Dus jullie kreeft oude vrouw, en ik praat over vrouw 50 jaar en ouder, en ik kan advice. Kreeft vrouw, je gaat niet door met een ramman. Jij bent water, de man is vuur. Water en vuur gaat niet, omdat één gaat elkaar uitzetten, oké? En is altijd water gaat je uitzetten, vuurmensen, oké? Dus als je gaat op zoek naar een relatie of zo,
Je gaat bij de aardemensen of watermensen. Jullie kreeftmensen, het is tijd dat je krijgt het in je hoofd nou dat deze ramman is niet voor jou. Je hele leven kreeft, en dit is alleen voor kreeft dat is getrouwd met een ramman. De man is een criminaal. Oké? En je bent in zoveel financial problems, zoveel issues, zoveel problems met deze man. En je zegt, and now it is so. It says, nee, the universe come in met de energy van the world en zegt, nee, deze relatie met deze ramman, deze huwelijk, deze dingen wat je denkt dat is je soulmate, ik ga het nou over. En ik zie een huge eind voor jullie. Oude kreeftvrouw, en ik praat over vrouw 60 jaar en oude dat is getrouwd met een ramman. En het komt over omdat jullie ging door en door en door. Door en door en door. Het is een situatie waar jullie hebben financial problemen. En in iedere leeftijd, jullie kreeftvrouw komt terug met deze man met hetzelfde financial problemen. Nou, in je financial world en in je geldhuis, daar zit de rechter en je hebt geen voet op om te staan. Dus, kreeftvrouw dat is getrouwd met een ram of een leeuw, de rechter komt keihard op jou en jullie hebben geen voet om op te staan, oké? Dus, het is een situatie, je huwelijk is nou over. En het is dat je blijft met deze ramman, omdat je zoekt financieel stabiel, oké? Ik zie nou dat een tweelingman heeft achtergekomen, hele data en informatie en is nou verdrietig. Een weeskaalman is ook verdrietig over wat je hebt gedaan tegen zijn moeder. Dus kreeftmensen, verdriet, omdat de moeder is verdriet voor haar zoon. En een weeskaalvrouw is verdriet over wat jullie kreeft heeft gedaan tegen haar zoon. De moeder van een tweelingman is verdriet over wat je hebt gedaan tegen haar zoon. En het is een situatie waar deze vrouw wil je niet meer. Omdat deze vrouw is zo verdrietig dat je kon haar zoon zo behandelen. Verdriet is hier omdat een tweelingman recognizes wat jullie kreeftmensen hebben tegen een steenbokmens gedaan. En deze tweelingman is zoiets als Jezus, wat beziel jullie allemaal? Oké? In the house of family, verdriet. En verdriet voor man, verdriet voor vrouw. Verdriet over some sort of a new contractual agreement. Jullie kreeft gaat, sommige van jullie kreeft gaat scheiden. De energie van de ring. En de man denkt dat je hebt hem gevictimized. En dat is wel waar. Dus het is een situatie dat jullie kreeft, dat is getrouwd, omdat ik laat niet zien, met 7, met in een relatie. Jullie kreeft hebben verdriet voor je man. Verdriet voor jou, verdriet voor je man. Zie, allebei van jullie zijn verdriet. En dit is voor getrouwde mensen. Verdriet. En de verdriet is dat jullie jonge vrouw dat is getrouwd creëert een heleboel illusie om some sort of a contractual agreement om te krijgen. En je krijgt het nog steeds niet, oude mensen. En ik praat over mensen tussen de leeftijd van mensen tussen de leeftijd van 25 en 35 of 40. 45, je krijgt geen contract. Je wil een contract en je probeert alles en wat bij een contract te komen. En je creëert victimization om bij een contract te komen en het gaat niet lukken voor jou. Ik zie dat een boodschatter en een maag gaat echt zorgen dat een contract komt niet in voor jullie kreeft vanwege iets dat je hebt gedaan. Oké, ik weet niet wat het is. Zoek me uit. Oké, zoek me uit. Dus getrouwde jonge mensen
Onpluff de touwenmoment voor je huwelijk, omdat mensen recognize wat je hebt gedaan. In de house van vriendschap. Wat zit in de house van vriendschap? Heleboel van jullie beëindigt een vriendschap met een ram, of een boodschap person. Ik zie dat deze person stop now out of some sort of a relatie. And beëindigt some sort of a relatie of connection met jullie. Kreeft deze ram, of boodschap person of jullie. Kreeft besloot om niet verder te gaan in een relatie. Vrede is here. Ik zie dat een maag gaat in de gevangenis, isolation. En deze maag is nou gepakt, isolation, 7 van sword. De rechter komt op een maag en mensen recognize wat deze maag heeft gedaan. Een heleboel van jullie, misschien is je man of zo, maar vrede komt, goed nieuws komt. Dat een maag wordt gepakt, mensen nou recognize wat een maag heeft gedaan. Some sort of a contractual agreement. Ik zie dat jullie creëren some sort of a oneerlijkheid met een house that was for a Capricorn and create some sort of a problem zodra a Capricorn a contractual agreement niet krijgen, maar ik ga niet lukken omdat mensen is van op de hoogte en recognize de logens en deceptiveness van jullie kreeft, okay? A tower moment is here for a Scorpion. A Scorpion was op zoek naar data en informatie. Die hebben Scorpion nou gepakt. Die recognize dat a Scorpion ging op zoek naar data en informatie voor jullie kreven. Mensen shut it down. Dus some sort of informatie dat jullie kreef wil. Jullie kreef gebruiken Scorpion te op zoek deze data en informatie. En ik zie dat ze shut it down. A tower moment komt voor deze Scorpion. Is zoiets als jullie kreeft samen met deze Scorpion wil some sort of a moment om data en informatie te krijgen. Die have gezegd nee en shut it down. Dan, een Scorpion man is in heleboel problemen. A Scorpion man in a buitenland, a Scorpion man of a Scorpion man in a buitenland is in heleboel problemen. Deze Scorpion man en zijn familie is in een heleboel problemen. Dan we zien dat jullie kreeft man, dat is kreeft zakenman, dat is immigreer. Je hebt een heleboel problemen. De rechter komt keihard op jullie. Okay, the rector is here and the rector recognize wat jullie Scorpion zakenman heeft gedaan. The energy of the koningin voor de zware. Je wordt weg out the is so it says je wordt ontslagen kreeft. Als je boss is een steenbok, de boss ga je ontslagen. The boss recognize that jullie kreeft heeft iets gedaan dat was niet door de bok. De boss gaat je ontslagen. Dus als je boss is een stiermaker of steenbok of een stiermaker of steenbok is de manager van een corporation, je wordt ontslagen. Mensen now recognize dat jullie kreeft have de data en informatie van een steenbok vrouw en haar kind informatie verbruikt om some sort of a contract te krijgen. Jullie kreeft gebruikt een lieve vrouw data en informatie te access over een huis en over en ze hebben de lieve vrouw gepakt. De lieve vrouw gaat in de gevangenis. Ze recognize dat de lieve vrouw probeert data en informatie over een huis bij te komen, okay? Mensen, ik zie dat een steenbok is onder bescherming geplaatst, omdat een steenbok aan haar kind data en informatie was gebruikt en access door jullie kreeftmensen en deze person is now under some sort of a bescherming. Informatie komt, Oké, moeilijkheid met een groep mensen. Jullie kreeft hebben
heleboel moeilijkheid met groepen mensen. Jullie krijgen problemen. Groepen mensen hebben een heleboel problemen met jullie krijgen. Problemen met jullie krijgen. Jullie krijgen. Probeer even een situatie op te lossen. Omdat je kind wordt mishandeld of je kind wordt gepest door wat u heeft gedaan. Het is een situatie dat jullie krijgen iets gedaan. Mensen op de school is nou achtergekomen wat jullie krijgen heeft gedaan en je kind wordt gepest op school. In the House of Karma, jullie krijgen some sort of a problematic situatie met een Leo-vrouw. Je gebruikt een Leo-vrouw. Iemand anders bezetting over te nemen en je wordt gepakt. Deze Leo-vrouw wordt gepakt. En mensen recognize dat deze Leo-vrouw zit te liegen en bedriegen. Dat jullie waren vrienden of zo. Voor sommige van jullie is een Leo-vrouw, dat is je moeder, wordt gepakt voor de diefstal. En de oplichterij en diefstal voor andere mensen fortune. Dus een Leo-vrouw wordt je grootste vijand. Een Leo-vrouw is gepakt. Een Leo-vrouw dat probeert jullie rijkdom of jullie bezetting te nemen, was gepakt. Die recognize dat deze Leo-vrouw heeft gelegen en bedriegen. En dat jullie kreeftmensen was achter de grote spelletje. Dus een Leo-vrouw dat je zegt dat was je vriend of vriendinnetje is nou gepakt. Deze Leo-vrouw had zoveel greed. Deze Leo-vrouw zit mensen bezetting over te nemen aan de valste benodigdheid. En ze wordt gepakt omdat mensen komen achter de logens en deceptiveness van deze Leo-vrouw. Dus de rechter komt keihard op aan een ramman. En die is nou, de overheid is nou on to a scorpion man in het buitenland. Een cycle is hier. Een cycle wordt gehover voor een waterman basically of een waterman, een ramman en een leeuwman. De rechter heeft deze mensen gepakt voor diefstal, oké? Corruptie en diefstal. Dus het is een waterman. De rechter komt op en het kan een corrupt ambtenaar. En de rechter komt op aan een corrupt ambtenaar om data en informatie van jullie, van een steenbok te verbruiken en geef het aan een leeuwman en een ramman. Dus een leeuwman en een ramman is gepakt door de rechter. Mensen recognize that some sort of a data and contract that a leeuwman and a ramman had was for a steermark of steenbok person. Mensen is now op zoek naar een scorpion oude man in het buitenland, een business scorpion man in het buitenland. Deze persoon ook wordt opgepakt en een cycle is hier voor een tweeling, een steenbok vrouw. Heeft heleboel moeilijkheid gekregen door de diefstal. Dus daar, ik zie de rechter beschermd een steenbok vrouw. En hier, je ziet ook de bescherming in de huis van de steenbok. Dus een cycle is now over voor een Aries man. De rechter beschermt een steenbok vrouw. De rechter recognize dat een ramman en een kreeft samen met een boodschap dat hij maakt, creëer some sort of a oneerlijk spelletje. Dus hier, de rechter gaat nou pak en behind ook some sort of a moeilijkheid voor een steenbokvrouw. Een steenbokvrouw heeft een heleboel moeilijkheid vanwege doordat een leeuwman, een ramman en een aquarian man samen met een scorpion man, een eind is hier voor deze mensen. Omdat een steenbok now, the burden is now ended voor een steenbokvrouw. Omdat mensen, de overheid recognize that there was wel een diefstal van deze person identity. Wow. En dat is het. Het duurt lang, maar de overheid heeft toch jullie geholpen.
Then we see deceptiveness, dus de geheim dat mensen het gehouden, geheim documentatie, geheim informatie dat mensen het gehouden, teken a steermark of steenbok. It comes from a tweeling computer. Mensen now recognize that it comes from a tweeling computer, omdat een tweeling leeft vroeger met een steenbok, een oude steenbokvrouw. Deze steenbokvrouw is nu 50 jaar en ouder. En dat is waar deze steenbokvrouw documentation, data en informatie is trek van gekomen. Oké, dus die informatie dat deze mensen kunnen ontvangen over een steermark of steenbok, this is a steenbok person, data en informatie, was genomen van een tweeling computer. De rechter komt keihard op een tweeling en probeert de situatie te balancen. De rechter pakt een boodschap in de maag en ik zie some sort of a positive einde is here vanwege dat die recognize dat een Leo, dat jullie Kreeft gebruiken Leo om de asset en bezetting voor een steenbokvrouw te overnemen. Dat is sick. Oké. Dus mensen direct nou komen achter de oneerlijke situatie en dat een waterman, weeskal of tweelingman was on een steenbok computer en had achtergekomen en had dingen genomen van de steenbok computer en geeft het aan een Leo en een Ramman. Het is een oneerlijk spelletje, dames en heren. Ik weet niet wie zijn jullie en wat je bent bezig met, maar het is zeer deceptive. Het eind is nou eer omdat die recognize dat een steenbokvrouw is door meer dingen meer gemaakt en het is door jullie Kreeft. Namaste, tot volgende keer.